iedereen. We zijn onderweg naar het circuit van Spa-Francorchamps voor de eerste wedstrijd van het kampioenschap in het Volkswagen Fun Cup. Ik ga samen met Björn Marit, mijn neef, rijden dit jaar. Ik zal hem begeleiden en coachen, aangezien hij aan zijn autosportdebuut begint. We gingen op een Evo 2 rijden van EJ Automotive, maar die hebben spijtig genoeg de handdoek in de ring moeten werpen en forfait geven voor de wedstrijd wegens technische problemen. Na veel rondbellen en afspraken maken, zijn we terechtgekomen bij Daan de Schepper, DDS Racing. Dus dikke, dikke dank u Daan voor ons toch nog een plaats te geven. Dus het is het Europees of het Belgische kampioenschap plus het Franse kampioenschap. Dus 80 wagens op Spa-Francorchamps, dat is gewoon gigantisch. Prachtig veld, dus we kijken er zwaar naar uit. Let's go. Hello beautiful. Mijn eerste ervaring was vrij goed meegevallen, ook al was ik een beetje verschoten van de grip van de auto en hoe dat de auto zich gedraagt op circuit, was ik nog niet gewoon. Maar al wel ben ik wel heel blij. Dit is naast met de wagen ooit gekwalificeerd. Die auto met nog onder de 3 minuten. Ja, rapper hier, maar nooit heb ik kwalificatie. 20ste plaats op de grid van 80 wagens. Maar onze tijd is geannuleerd. Onze teammaat Teun 3 keer over de witte lijn, dus buiten de baan gereden heeft. En daarmee hebben ze de 3 beste tijden verwijderd. We hebben een ontbijt gehad en nu gaan we naar het circuit. Goeienacht, rust. Lekker weer. Lekker nat. Maar ze hadden regen gegeven. Hè. Dus het gaat een natte race worden. Maar het is voor iedereen zo. Het zal een verraderlijke koers worden. Dennis is klaar. En Björn, klaar voor? Ik ben er helemaal klaar voor. Voilà. Ik ben blij dat ik er kan gaan deelnemen. Ook al regent het. De auto heel binnen te brengen. Nee, je gaat dat doen. Je moet dat niet proberen, je gaat dat doen. Dat is mijn doel. Never try, just do it. Ja, dat is elke ronde. We gaan ons klaarmaken voor onze tweede stint. Björn heeft daar straks gereden. Een beetje veel pacecore gehad. En niet echt veel vrije ronden. Daar denk ik niet echt veel vertrouwen. Mijn eerste stint was goed. Geen schrik in de regen. Veel geleerd gewoon. Dus echt glijden, glijden, glijden. Tijden konden iets beter, maar het is wat het is. We staan nu
ouders in de Belgische competitie. En de 22e, 23e of zoiets. Leuk weekend, echt top. Schitterend jongens. Top, top, top. Conclusie, super, super. Voor herhaling van. Ja, zeker weten. Hè. Direct. Zeker weten. Dus jongens, we zien nog veel van ons. En tot de volgende koers. Tot doei. I'm sorry.